Nederland. Nederland. Ik draai nooit boven me heen doen. Ik ben net leuk. Geweldig. Tim Douwsma is lulk. Hij wordt nou ook net draait op de landelijke radiostations. En ze zeggen, ja, we vinden de plaat te gek, maar we draaien hem niet vanwege de taal. Ja, en dat vind ik dan echt wat ik denk, ja. En daarop die de Frieske vlogger een rondgong bij oren Frieske artiesten om te jaren. Want ze ik net draaid worden. Waarom draaien ze net dan? Ja, dat om de taal, hè. Oké, ja. De vestjes bevinden we goed, toch? Net. Vestjes ben goed, maar keer net hoor. Best wel leuk, Marcel. Als ze mijn muziek in Nederland net draaien? Ja. Nee, daar ben ik net leuk hoor. Ja, daar zet ik wel een beetje hoor in, ja. Dat is er wel in zelfs. Dat is nou erg Ja, misschien. dat is wel bijzonder. Ik vind Zuiver een beetje racistisch, meid. Ik denk dat ze de Clips of More nog nooit draait op landelijke radio, hoor. Nee, dan maar Gurbeck en bel je. Nee, daar ben ik net leuk hoor. Oké. Nee, dat kijk zelfs ik net nice en dus. Eerlijk zijn interesseert me dat ik net. Ja, dat is wel, dat wordt maar weer. Maar ik ben al één keer draait, maar ja, dat is maar een Nederlandstalig nummer. Oh. Ja, dat is... Ja, dat was ze wel, hè? Dat was ze wel. Ja, dat was het wel. Ja, Friese taal is wat lijster, joh. Ja. Tim zei het zelfs dat het een geweldig vest is. Dat lijkt hem net hoor. Als je er onafhankelijk naar short, dus gewoon als producer zijnde, want Ja. die jongen die dat produceert had, die is ook net, dat is ook net de meeste. Nou ja, dus, ik vind wel, ik denk Mattie Belje, want Tim Douwsma natuurlijk zei zijn vest is goed, maar van die vest, ik heb in ieder geval zeggen, die is sowieso goed, want dan is nummer 1 in de Frieske top 100, maar nog steeds draaien is die net. Hè? Ik ga wel sowieso het beste nummer van Friesland maken. Momenteel is het, we leven enorm in de tijd van formats. Van wat? Oh, formats, ja, formats. En alles wat maar een beetje buiten het format valt, dat komt er niet meer doorheen. En dat zit momenteel bij de regionale omroep en dat zit bij de landelijke omroep. Ik denk dat mensen in de Randstad denken van dit bent boeren. Dat staat niet... Jerry muziek te mooi, denk ik of zo. Want ik bedoel, rapper Boef ken ik heb te zeggen, maar die met wat draait. Maar Maarten Smit, dat is kreun. Ja, dat is weer ik, ja. Dat zeg ik echt. Als die nog het spel is. Behalve Friesland en jalalai, dat lijkt dan net kreun. Nee, dat kon Tim zelf nog bedenken, zeg maar. Ja, ik heb er wat oors voor bedacht, maar nee, daar had ik nog producers zetten meidje in, dus maar voor de rest ga ik te weinig met mij van de lijn. Ik ga gewoon een tekstkrant in, nou ja, de wist hoe die Hollanders praten. De gekke plaat, man. Maar omdat het dan Fries is het voor hun luisteraars moeilijk. Ik weet wel dat ik mij de singles van Reboelie naar Henk Westbroek hier. Ja. Met mijn broer te pluggen. En die mocht het dan, die mocht dan 12 strijdplaten per broer zelf uitkiezen. En dan kregen ze er in een ruil van boerenkool uit Burgums. Die met me natuurlijk. Ja, echt serieus. Draaide hij naar een single van Reboelie. Prime time, bij Denk aan Henk. Maar Mickey is op radio 3 tussen 12 en 12. Mag hem niet bier, joh? Hé? Nou, hij niet bier. Dat weet ik niet. Ik twitter zelfs deze week al dat Tim beter wat droege jassen mij kent hier naar die landelijke radiostations. Want Tim die zei, ja, waarom slaagt het de kast en twarres wol, maar mij dan net. Blijkbaar vinden ze dit feestje net zakgoed, als dat ze dat van Twarres en de kast doen, blijkbaar. De bekendheid van Tim Douwsma op dit moment als het Nederlandstalige zanger is in mijn beleving net zo groot als Doe de Steeds, de kast. Oké, die hier al wel meer roem, zeg maar, dus die al volle bekende, dus het feit dat ze Ja, dat wie spelen, dat wie al een stadionband. Dat wie al een band die in het Gelderdoom ziet te spelen en neem maar op. Dus ja,
dat giet dan toch wat oors. Dus, Want ik weet nog heel goed met het nummer van Wij Besto, dat wie heel indrukwekkend, dat wie krijgt uit en toen wie die bijeenkomst van Marianne Vaartstreng in de wedstrijd. En daar wie ik toen, dat wie ik toen ook. En toen speelden ze dat, ja, dat wie piekenvel. En nou, misschien, dat had er, ik weet net dat dat een belangrijk punt was toen, maar dat had er misschien wel machinaal nog een bijdroegen, weet je wel. Hoe nou verder van de Friese artiest die dus net draait wordt op de landelijke radio? Dat is de vraag vanzelfs. Maar we hadden dus om de verhoring in te brengen inversk in het Nederlands maken. Oeh ja, dat is weer ik, ja. Ja. En... Ja, dan zeg ik naar draaien. Best een logo of best nog een... Hetzelfde accent als wij. Dat kan je. Maar jaren, had ik de zware jongens, jaren, jou maar dan is de kneu, dat is echt een hit. Nou ja, zeg het maar. Ja, heel het makkelijk geld net. maakt niet gelukkig, dat is misschien wel waar. Maar tegen een paar ton extra heb ik toch geen bezwaar. Je kan er van alles van kopen. Een huis met een bubbelbad. Oh ja. Geld maakt niet gelukkig, toch wou ik dat ik er meer van had. Nou. Maar wie is er nog nog? Want ik ga nog meer te doen, jongens. Oh. Ja, dat was een heel te goos vertje, want toen was ik net draait op een Hollandse radio natuurlijk, ik snap het. Nou, mijn maat wel leuk. Maar du best een vrachtwagenchauffeur. Ja, maar daar had de reclassering in rekening mee. Geweldig. Zo. Nou, en dan nog het waar met Bart Volbeda. Nou Bart, wat wordt het dit weekend? Het wordt mooi waar. Ja. Het wordt neet waar. Ja. Maar dan steeds maar neet, hè, van super neet. Want het wordt zinnig. Dus als we eerst naar Friesland gaan, de eilanden, wat we zo, Ja. dan gaan we hier de zinnen. Oh. Dat ik zo een aai. En het wordt gratis 15 Nou. tot 20. Je doet echt weer weer. Wien? Matig tot krachtig, Ja. tot zeer krachtig. Tot licht. Oké. Uit het zuidwesten. En zo nou en dan is wat uit het noordwesten. Nou, dankjewel Bart Volbeda voor het waar. Ja. Toevallig zien hè? Die andere op in ja, ik hier al wat, ja, ik wil beneden dat ik zo'n behandelen. Nou ja, ik heb de redactie aan behandelen en we zijn we in dit story. We door het bok. Ja, dan komt aan twijfelen. Er komt management net bereiken hè, van Tim. Nee, dat ik. Of hij komt mensen nog bereiken, wat Tim zelfs net. Nee, ja, dat haast helemaal die meesten, ja. Ja. Er zit altijd mensen met laag tussen. Ja, dat begreep ik nog Een soort beveiligers. Ja, soms een mooi zetten. Ja, weet ik niet. Je moet wel troppen aan. Ja, dat die kan je niet zo ontbreken. Geweldig.